Het telecommunicatiebedrijf Suriname, Telesur, heeft gisteren een Tapayari Business Meet georganiseerd. Het bedrijf deed dit om zijn klanten te bedanken voor het gestelde vertrouwen. Naast de businessklanten een netwerkevenement te bieden, heeft Telesur ook een primeur gegeven aan zowel businessklanten als de samenleving door twee nieuwe songs van Kenny B tezamen met Kater Kama te lanceren tijdens het evenement, zegt Mike Antonius, directeur van Telesur. Het is in eerste instantie voor ons een blijk van waardering voor de business die we met u konden doen in het haast afgelopen jaar. Thank you for your business. We really appreciate it. En we zullen natuurlijk er alles aan doen om die relatie die we met jullie hebben als klant, om dat voor te zetten, maar natuurlijk ook naar een hoger niveau te tillen. Wanneer ik dat zeg, dan moet ik even kort benoemen het feit dat wij al enige tijd in een transformatie zitten van een klassieke telecom operator naar een digital communication service partner. En binnen die transformatie die wij ondergaan, komt het erop neer dat wij ons ook realiseren dat klanten niet alleen maar de telefoon gebruiken om te communiceren op afstand, maar de verbindingen worden gebruikt voor bellen voor het bellen, ook voor werken op afstand, voor lesgeven, lesvolgen op afstand en alle andere toepassingen op afstand. De klanten zijn ook getrakteerd op verschillende traditionele dansen van de verschillende bevolkingsgroepen van Suriname. Nadien zijn zij vergast op een kort optreden van Kenny B en daarna Kater Karma. Antonius geeft verder aan dat er komend jaar verschillende veranderingen in betalingen zullen plaatsvinden. Omdat wij onze purchase to pay proces gaan veranderen, in die zin dat u van huis uit uw order kunt plaatsen en binnen de mogelijkheden die er zijn ook betalen mogelijk zal zijn. Het is een hele belangrijke stap voor ons om u beter te bedienen. We snappen dat het gemak de mens dient, dus daar gaan we specifieker op inspelen. Maar vanavond is het echt zo van, hey, thank you for the business. En wij kijken er naar uit om u het komend jaar beter van dienst te zijn. Telesur probeert ook zoetjes aan te werken om paperless te gaan binnen het bedrijf, om zo het milieu een handje te helpen, gaf Antonius nog aan.